Welcome, Kreeft. It is the week of the 17th tot en met 23. It is a zware week voor jullie Kreeft. Kreeft that have karmas that je wil niet even kan verwerken. Heel veel van mensen snappen niet dat je zit aan de karma wheel. And the karma wheel bring you round, round, and you create dezelfde karma, year up and year up and year. Iedere leeftijd. En je komt nooit af van de karma wheel. Omdat kreef, je moet leren om los te laten, oké? Kreef, je houdt vast aan zoveel dingen. En door de al vast aan iets, dat creëert en brak jullie kreef in some serious problemen, oké? Kreeft dat heeft kinderen, dat is een rammelie of boodschappen. Deze persoon wordt opgepakt voor diefstal van heel veel geld en waardegoeden. Oké. Mensen recognize geen goede nieuws, geen nieuwe start voor jullie Kreeft, omdat mensen recognize dat een grote diefstal was gedaan. Mensen recognize, en ik zie dat de tweeling nou have inzicht van jullie Kreeft en een young rammelie of boodschapperson, wat jullie Kreeft en een young rammelie of boodschapperson heeft gedaan, omdat deze persoon zit te runnen en het kan niet lukken. Woensdag, some sort of a problematic situatie op de workfloor. Je krijgt achter te komen dat er was heel veel jaloezie. Mensen recognize dat. Heel veel van jullie Kreeft, dat was in een relatie met een maag. Een maag verlaat je voor een scorpion. Ik zie jaloezie en je creëert probleem voor deze maag en deze scorpion. Donderdag, ik zie dat liefde is geofferd. Bescherming komt voor een scorpion person. Mensen nou recognize wat is gebeurd met een jong scorpion. En ik zie mensen gaan beschermd een jong scorpion person. Geen nieuwe start. Een young ram Leo boodschap person wil some sort of a nieuwe start. Geen nieuwe start voor deze person. Jullie Kreeft that have a rammelie of boodschap person as family lid of probeer some sort of a nieuwe start voor deze person. Geen nieuwe start kom. Je hoopt voor some sort of a nieuwe start voor deze person, maar geen nieuwe start komt voor deze person, omdat mensen recognize wat deze rammelie of boodschap person heeft gedaan. A cycle is now over and it's come out over iets wat jullie Kreeft heeft gedaan in de verleden. The energy van de moon, some sort of a geheim dat jullie Kreeft had gedaan. Jullie Kreeft heeft iets gedaan in de verleden en nou mensen is nou van op de hoogte. Dus als je bent een Kreeft, dat was een boss of supervisor en je hebt iets onder de tapijt gedaan en veeg het onder de tapijt, maar creëer chaos voor de mensen recognize en direct ga je keihard aanpakken. Kreeft, mannen, zakenmannen of management of werknemer of werkgever. Als jij hebt iets gedaan, omdat dit is de issue waar daar some geheim is nou uitgekomen en mensen krijgen inzicht en recognize dat jullie Kreeft have iets gedaan in de verleden en nu komt het boven. Mensen in authority is blij en this is what ik zei tegen jullie Venus in Waterman. Wanneer Venus is in Waterman, Waterman is de 11 als Waterman. Als iets is gevallen in de 11 als, het heeft mee te maken met overheid, institution, organisatie. En de mensen in authority gaan recognize that there was and that jullie Kreeft as a creëer a mastermind criminal offense met een situatie. Nou, ik weet niet hoe is dit, whether it is een situatie waar jullie Kreeft wordt opgepakt, want Kreeft dat werkt met overheid, institution en is niet Nederlands en kom in Nederland op te werken en is terechtgekomen in some sort of international corporation. Je wordt onderzoek. Punt van birth teken op, omdat mensen recognize dat een recruiter heeft heel veel illegal aliens in overheid institution gekregen. En nu mensen zitten een onderzoek om te doen. Dus Kreeft, als u bent either de recruiter
Degene dat werkt onder iemand anders naam. Degene dat reist van een continent van een ander en manipuleert een situatie. Degene dat gebruikt en verdient of andere mensen ideeën. Je in groot problemen met overheid, institution. Omdat nou ze komen achter en recognize wat is gebeurd. Dus je ziet, jullie Kreeft hebben niet iedereen. Er is heel veel jaloezie. Maar ik zie nieuw liefde. Jullie Kreeft mannen is op zoek naar nieuw liefde. Sommige van jullie Kreeft mannen is zeer verliefd op iemand. En ik zie dat jullie Kreeft man hebben een grote liefde voor iemand. En maar je ziet, de situatie is dat je hebt grote liefde voor iemand, maar je beschermt ze in hetzelfde tijd. Oké, dus it is so it says you recognize dat iemand heeft bescherming nodig. En zo it says jullie Kreeft man recognize that hey, deze persoon is echt niet van op de hoogte wat gebeurt rond hij of zij. En ik zie dat je hebt zo'n grote liefde voor deze persoon dat je gaat deze persoon beschermt. Oké, dus ik zie, en dit is een situatie waar omdat de liefde, je recognize dat, oh my god, deze persoon is just super, super, super lief. Maar deze persoon is niet, recognize niet alles wat gebeurt around ze. En ik zie dat jullie recognize dat deze persoon heeft een hart van goud. Maar recognize niet de oneerlijkheid van andere mensen. En ik zie dat je gaat deze mensen beschermt. In Ramley of Boodschap, de persoon probeert te ontvluchten met heel veel geld. En deze persoon is gepakt. Een tweelingman nou komt achter hoeveel diefstallen. En Kreeft dat is getrouwd met tweeling. Ik zie dat deze tweelingman wordt wakker geworden is. So it says, jullie Kreeft is opgepakt voor een diefstal. En dan die start te bekijken hoeveel diefstal jullie iemand heeft gedaan. Dus ik zie een tweelingman zit nou te bekijken en recognize dat Kreeft en Weeskal, Kreeft en Leo, dat hebben samengewerkt, die creëren heel veel diefstal en hebben heel veel geld. Het gaat over Young Kreeft en Leo, dat creëert some sort of a network om heel veel geld te verdienen, oké? En ik denk dat, weet je, de dingen dat jullie zijn gepakt, is dat jullie dachten dat iedereen is iedereen is dom. En ik denk dat dat is waar jullie Kreeft hebben de stage verloren. Omdat jullie Kreeft denkt dat je kunt manipuleren iedereen. En mensen zien niet. Omdat je ziet, mensen dat creëert illusion, witchcraft. Je bent zo opgegroeid en pompt daarin. Dat je deed het voor alles. Oké, en je gaat recognize dat het niet lukte. En ik denk dat jullie Nederlands gaat really achterkomen. Omdat jullie Nederlands gaat zeggen, ja, dit kan echt niet gebeuren. En het zit daar voor je. Je gaat denken, hoe is this? En dit, en dat, en dat. En je gaat even recognize. En this is what ik zei tegen jullie Nederlandse mensen van ander land, die hebben heel veel dingen, weet je. En die weet hoe te manipuleren een situatie. En ik zei, en iedere keer zit ik aan jullie te vertellen, dames en heren, we hebben meer de buitenlandse mensen in Nederland. En geloof me, dat is iemand dat leert de taal. Dat, weet je, mensen, en daarom ik vind dat iedereen moet de taal leren. Oké? Ben ik perfect met mijn Nederlands? Nee, omdat ik leer het op een oude leeftijd. Oké, op mijn 25ste. Dus ik vind dat andere mensen dat komt, weinig. En nee, ook als mensen mij tegen praten in Engels, dan ik blijf in Nederlands praten. Omdat de ouder dat je wordt, is je gaat terug naar je moedertaal. Dus dames en heren, het is een situatie waar heel veel van jullie is niet van op de hoogte. En daarom ik vind, als je bent immigrant naar Nederland, moet je Nederlands spreken.
Oké, en ja, ik zal niet perfect zijn, maar je probeert het. En als je probeert het, dan komen mensen dat ga je helpen en dat soort of ding. Nou, je bent nooit too oud om een taal te gaan leren, om iets te gaan leren. En dit is een situatie waar mensen gaan nou recognizen dat daar zijn mensen van, wat ik snap niet, en er is een situatie. Wat ik snap niet, is hoe kon deze situatie terechtgekomen dat mensen have niet aan de bel eerder getrokken. En weet je, de dingen is dat als mensen te veel klagen, dan is maar mensen klagen omdat mensen zien dat iets is niet goed, dames en heren. Oké, en dit is een situatie waar, ja, jullie Kreeft, dat have iets, want je ziet, jullie Kreeft wil een nieuwe start. En die gaat nou kijken hoe jullie Kreeft aan deze nieuwe start kan krijgen. En die gaat echt je achtergrond gaan even kijken, Kreeft. En dat is wat ik zeg, dames en heren. Mensen moeten snappen dat als een Kreeft je leert om los te laten, oké? Maar Kreeft, je pakt alles aan en je wil even, en je wil even, bam, bam, bam. Wat gaat dat doen voor jou, oké? Dus die nou pak een tweeling. Een tweeling krijgt informatie over de werking van jullie Kreeft en Leo. En hoeveel geld hebben jullie opgenomen. Dit komt uit mensen nou recognize hoeveel geld was gestolen van iemand ondernemer. En die gaat nou achterkomen dat iemand probeert some sort of fraud te creëren door verbruiken iemand ondernemen data en informatie en direct te recognize dat deze persoon was niet de juiste persoon en hebben geld genomen, jullie kregen geld genomen om voor de rok van iemand anders ondernemen en het komt best wel uit. Dus problematische situatie komt op voor sommige van jullie Kreeft. Jullie Kreeft komen in aanraking met de rechter. Informatie is nou boven water gekomen. De overheid, overheid, dit is overheid, Waterman. Nou komt achter hoe mensen krijgen een gat in de een gat in de muur, een gat in de rekels en verbreek de rekels. Oké, communicatie van een tweelingman, verdriet voor een tweelingman, want een tweelingman nou recognize wat jullie Kreeft had ze ingebracht. Deze tweelingman wordt beschermd en gaat zichzelf beschermen van jullie Kreeft. Groot diefstal van heel veel geld. Mensen recognize wat de Leo heeft gedaan en recognize dat er was heel veel jaloezie. Jullie Kreeft laat los. Deze relatie is over en deze maak is nou vooruitgaan met een leven. En overheid op een situatie te opgelost worden omdat ze vindt dat een situatie is te ver gegaan. Nieuwe liefde komt in je leven in deze week. Als je bent op zoek naar liefde, open op daarvoor. Geen nieuwe start voor een Leo. Deze Leo wil some sort of a new start. Geen nieuwe start voor deze Leo. Mensen hebben nou achtergekomen wat een Leo heeft gedaan. Een problematische situatie waar ik zie dat jullie Kreeft draaien roggen. Sommige van jullie Kreeft gaat aan onder baan opzoeken. Sommige van jullie Kreeft is op zoek naar een onderwerk. Dat zie ik in deze weken. Dames en heren, ik wens jullie een fijne week. Het is een week wat je moet je ogen openen. Namaste.